grootse aankomst. In Dokkum arriveerde Sint-Nicolaas in Venray. Wat is uw motto, zal ik maar zeggen, dit jaar voor de kinderen van Venray? De kinderen van Venray is dat ze optimaal plezier gaan maken met Sint-Nicolaas en het hele feest. En we hebben een heel leuk filmpje laten zien op Facebook. En ik hoop dat alle kinderen dat hebben geleerd en dat we dat straks met z'n allen gaan dansen op de mooie grote markt van het geweldige Venray. Dan heb ik even een andere vraag. We hebben tegenwoordig zoveel gedoe over die pieten van u, hè? Ik kan me voorstellen dat u soms wel eens verdrietig daarover wordt, of niet? Ik hou erg van het feest voor de kinderen en met alle mooie pieten houden we daarvan. En we komen vol enthousiasme daarvoor in Venray, al 129 jaar. En het leuke is, we houden dat in Venray gewoon vol, toch? We houden die traditie vol, we waren de eerste in Venray en we willen ook doorgaan en het feest continu door laten spelen voor de gelovige kinderen in Venray. Nadat Sinterklaas op zijn paard Americo zat, vertrok hij richting het centrum van Venray, waar duizenden kinderen vol verwachting en met veel spanning stonden te wachten op zijn komst. Vind je het spannend dat Sinterklaas eraan komt? Ja. En waarom? Ja, ik vind het ook heel leuk, de feesten en zo. Ja. En zo, wat bedoel je daarmee? Ja, dat Sinterklaas komt en de cadeautjes, dat iedereen die krijgt en iedereen wordt blij. Ja. Ben je een beetje spannend in verwachting van Sinterklaas of helemaal niet? Beetje. Ja, het is wel spannend, want iedereen is heel erg blij om hem weer te zien sinds vorig jaar. Ja, en nou is Sinterklaas in Venray. En wat vind je daar nou van? Heel erg leuk. Heel erg leuk. Ja. Superleuk. Ja, superleuk. En super gezellig. Weet je wel. Nee, vind je het niet spannend? Nee, en jij? Nee. Ook niet? Spannend. Is toch wat, hè? Ben je wel braaf geweest dan? Ja. En heb je die ook echt verdiend dit jaar? Ja. Ja? Heb je niet zo goed je best gedaan? Jawel. Jawel? Oh, dan hoef je ook niet een beetje bang te zijn, hè? Wat vind je nou van Sinterklaas, dat hij er weer is? Leuk. Vind je het niet leuk? Jawel. Oh, en jij? Ik vind het heel leuk dat Sinterklaas er weer is. Oké. Weet je ook al wat je gevraagd hebt, of wat je gaat vragen? Ja, Lego. Ik weet nog niet wat ik ga vragen. Oké, maar dat komt nog wel goed, denk ik, hè? Helemaal niks. Nee? Nee. Oh, dat zal Sinterklaas heel leuk vinden, denk ik, of niet? Hè? En jij, weet jij het ook al? Ik vraag hem maar 3 cadeaus. Maar ik weet niet meer wat het is. Een echte Piet, die kan strooien als de beste. Een echte Piet, klimt zo op het hoogste dak. Een echte Piet is een kei in speelgoed testen. Een echte Piet zingt alle liedjes met gemak. Wil je werken voor de Sint, is dit waar je begint. Wordt een echte Pieterbaas op de Pieterschool van Sinterklaas. Komen wij Pieten toch naar binnen, zonder schoorsteen bij je thuis. Wat kan je met een snoezelstree beginnen, tegen honden in een huis? Oh, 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 zo leer je elk geheim. Oh, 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 wat het is om Piet te zijn. Een echte Piet, die kan strooien als de beste. Een echte Piet, klimt zo op het hoogste dak. Een echte Piet is een kei in speelgoed testen. Een echte Piet zingt alle liedjes met gemak. Wil je werken voor de Sint, is dit waar je begint. Wordt een echte Pieterbaas op de Pieterschool van Sinterklaas. Lieve kinderen, jongens, meisjes, papa's, mama's, opa's, oma's, iedereen hier aanwezig. En ook degenen die helaas niet aanwezig kunnen zijn, maar wel via de radio of tv heeft kunnen volgen. Wat is het een schitterend gezicht om hier te staan in het geweldig mooie Venray. Het zonnetje wat schijnt en ik kom dit jaar voor de 129ste keer. Hoewel sommige van de kleinste pieten het best een beetje koud hadden, hadden ze er duidelijk plezier in. Hoe gaat het met jullie? Heel erg goed. Ja. Gaat het goed? Ja.
Alleen een beetje bij de kou hier in Nederland. Want Ja. in Spanje is wel wat warmer. Ja, dat kan ik begrijpen. Ja. Maar wat is jullie taak nou vandaag? Wat moeten jullie allemaal doen? Nou, wij moeten de hele tijd allemaal dansjes doen en gewoon en de kinderen vermaken totdat Sinterklaas er is. En nu is hij er. Dus jullie gaan dadelijk ook nog dansen dan? Ja, zeker. En doet Sinterklaas dan ook mee? Ik denk het niet, Nee. maar het zou kunnen. Nou. Het zou wel leuk zijn. Moet je hem wel vragen dat hij ook meedoet, hè? Ja. En jij hebt pas de eerste keer vandaag dat ze jou opgeleid hebben als Piet, hè? Ja. En hoe vind je dat? Leuk. Vind je het alleen maar leuk? Ja, ook wel soms spannend. Ja. Maar hun helpen jou wel een beetje, denk ik, hè? Ja. Nou jongens en meisjes, zijn het allemaal meisjes, Pieten? Ja. Oh, allemaal meisjes, Pieten. Nou, doe even zwaaien naar de kindertjes thuis. Tot ziens, dag!